zinnen weer terug hier in Friendshit en in Haas en dan is het zuiver simmer. Dan is het gewoon lekker waar, dan is het warm. En het warme waar, dat hebben we vannacht en morgen ik. Joen en vannacht meer en meer bewolking, later vannacht ruim en lichte ruim, soms maar een buiig karakter. Temperaturen al 13 graden en de wind uit zuidelijke richting krachtig, krijgt 4 van 6, hield een waskoging van de wetensporter. Ja, en die waskoging van de wetensporter hield ik van morgen dag. Uiteindelijk is het zo, ik wil wel zeggen, voor de nacht van het wetterauw en de havens op ziekje. Morgen wordt het een roege dag, een wierte dag, maar een buiig karakter, maar kon ze op tonger en maar kon ze op wind zitten, misschien zelfs wel hagel in die buien. Maar het watergebied heeft het wat beter, daar misschien later ik nog wel wat zinnen, maar die hield wel een minwaskoging. Krachtig onthut, krijgt 600 zon uit het zuiden en het zuidwesten uit. En dat betekent voor het watergebied betekent misschien wel bij vlagende kracht 8. En ik boven die is maar een huddewin. Dus nog eens een keer die serieuze waskoging van de wetensport. Dan zetten we terug naar de orendagen. Vreet een temperatuur om bij de 15 graden. Misschien wel een licht buiken. Maar ik zinne, het tweede pad van de dag vooral droeg. Sneeuw, meestal iets droeg. Of het zo'n licht buiken wezen maar in de maandtijd. En Oedai zijn 13 graden. Sneeuw zijn 14 graden, droeg waar en de zinnen erbij. Magnetische liet ik droeg te vrienden. Wat we met de morgen maar weer even in het waarsjen.